Arnemuiden, nu, sinds 1997, onderdeel van de gemeente Middelburg. Maar, wat veel mensen niet weten, Arnemuiden is een echte stad. Het heeft namelijk stadsrechten. Op dit informatiebord zie je een plattegrond van Arnemuiden. En als je goed kijkt, zie je ongeveer in het midden een beetje bijzondere groene driehoek. Nou, het lijkt me leuk om onze speurtocht naar het verleden, naar de geschiedenis van Arnemuiden, daar te beginnen. Het heet hier nu het Singeltje, maar het is eigenlijk een oude singel van vestingwerken. Want dit zijn overblijfselen van de bolwerken, van de vestingwerken die rondom Arnemuiden zijn aangelegd. Dan hebben we het over 1576, want in dat jaar en volgende jaren is Arnemuiden versterkt. Het was een stad sinds 1574 en een stad mocht ook vestingwerken maken. Nou, dat hebben ze ook gedaan en het was ook nodig, want het is de tijd van de 80-jarige oorlog en er is hier natuurlijk echt wel behoorlijk gevochten. Hey Peter. Dag Rinus. Goeiedag. Een musketkogel. Alsjeblieft. Een kogeltje. Nou, ik vertelde net dat hier gevochten werd. En dit is het bewijs, hè? Dit is het bewijs, Een musketkogel, oftewel een geweerkogel. Want ja, zo heten die geweren vroeger, musketten. En je hebt er nog meer? Ik heb er nog meer gevonden. Kijk eens even. Oh, wat leuk. In allerlei maten. Allerlei soorten en maten. Hele kleintjes. En nog 2 duitjes. En nog 2 duiten, zoals dat heet, hè? Ja. Hele kleine koperen muntjes. Een Zeelandia en een Hollandia. Het wapen van Zeeland staat erop. Zeelandia, ja, uit het eind van de 18e eeuw, dus al latere periode, 1794. En nog eentje van Holland ook. Leuke dingen. Mooi zeg, Rinus. Ja. Dat vind je hier allemaal maar zo? Dat vind ik hier allemaal, ja. Dit zijn hele kleine dingetjes. Vind je ook wel eens wat grotere? Ik heb zojuist ook een grotere kogel gevonden. Laten we eens Die heb kijken. ik even bij de boom gelegd. Kijk, alsjeblieft. Dit is een kogel, hè? Kijk eens even. Het valt trouwens qua zwaarte nog wel mee. Vestingwerken, belegeringen, oorlog, 80-jarige oorlog. Ook nadien is er nog wel gevochten. En dan vind je dus dit soort zaken. Leuk zeg, Ines. Ja, hartstikke leuk. Dat is heeft allemaal te maken met oorlog. Maar ik zie daar nog een bakje. Wat heb je daar? Die heb ik gevonden bij de... Dat is een pelgrimsinsigne. Die heb ik gevonden bij de werkzaamheden aan de Klazinerstraat. Aha. En dat zat dan op de bodem van de haven, zo'n 4 meter diep. Het is een figuurtje, een mannetje. Zogenaamd pelgrimsinsigne. En als mensen op pelgrimstocht gingen, als ze dus weggingen, ze gingen naar een plaats waar een heilige vereerd werd, dan namen ze als een soort souvenir, namen ze dit mee. En welke is dit? Dit is Adrianus van Gerardsbergen. Gerardsbergen, Ja. In België. In België. Huidige dat klopt. België. Ja, ja. Toen de zuidelijke Nederlanden. Adrianus, dat was een Romeins officier. En die was zo onder de indruk van die geloofsovertuiging van de eerste vervolgde christenen, dat hij zelf ook tot geloof kwam. Aha. Maar dat werd natuurlijk niet in dank afgenomen. Dus daar werden zijn ledematen, die werden onder een aanbeeld verbrijzeld. Oh, leuk. En later werd hij onthoofd. Zo. Ja. Dus die Romeinen waren niet echt blij waren met er het niet feit zo blij dat mee. deze zich Nee. bekeerden tot het christendom. Nee. Nou, Rinus, over christelijk geloof gesproken. Er staat hier natuurlijk ook een kerk in Arnemuiden. Ik denk dat ik daar nou maar eens naartoe ga. Oké. Wel bedankt en Graag gedaan. veel succes verder. Dankjewel. Dag. Dag. Eigenlijk zijn er 3 Arnemuidens geweest. 2 zijn verzwolgen in de golven en 1 is er overgebleven. En dat laatste Arnemuiden, het huidige Arnemuiden, zoals we het nu nog kennen, dat heeft deze kerk. Ik zal eens kijken of we de kerk in kunnen. En Kees staat daar, hallo. Goedemiddag. Dag Kees, Dag Peter. goedemiddag. Goedemiddag. We komen de kerk bezichtigen. Dat kan.
En voordat we nou naar binnen gaan, even een Ja. vraagje over de buitenkant. Wat is dat voor klok? Dat is niet de klok van Arnhem-Muiden van het bekende liedje, het hè? is een astronomisch uurwerk, zoals ze dat noemen. Ja, Dat geeft aan de hoog- en laagwaterstand ja. en ook de maanstand. Aha. En wanneer is die oorspronkelijk gemaakt? Dat is in 1589. 1589, dus al heel erg oud. Ja, heel erg oud. Dat zit aan de buitenkant. Dat is de buitenkant. Maar kunnen we ook even binnenkijken? Jazeker. Dit is de Maria-klok en dat is de Jezusklok. De ene die slaat voor rouw en de andere die slaat dan voor de lof, laat ik het zo stellen. Ja, ja. En zondags slaan ze allebei. Oké. De klokken van Arnhem-Muiden. Niet de klok, maar de klokken van Arnhem-Muiden. Ja. En we kunnen nog hoger. Kunnen we gewoon. Nou, dan doen we dat. Nou, hier staan we tussen het carillon, hè? Ja. Mooi hè? Prachtig zicht hier hoor. Slaat dit ieder uur of ieder half uur? Ieder om een kwartier. Om het kwartier zelfs? Ja, om het kwartier. Oké. Ja. Nou, leuk. Dus we kunnen even wachten en dan Ja, kunnen daar kunnen we er dadelijk van we genieten. zo van genieten. Maar je kunt ook genieten van het uitzicht, want je hebt Prachtig. een prachtig uitzicht hier. En als ik nou die kant op kijk, dan zie ik het gebouwtje van de werf, hè? Ja. Ja, Ja, de zwarte loods, zie je Ja. zo? prachtig gerestaureerd. Ja. Daar Ja. gaan we dadelijk naartoe. Prima. Zo, hè? Goed. Dat was een hele klim, Een hele kleine. maar wel erg leuk. Prima. Kees, wel bedankt, hè? Graag gedaan. Hey. Dag. Tot ziens. Tot ziens. Je zou het nu niet meer zeggen, maar vroeger was het hier een en al bedrijvigheid in de Arnhem-Uitse haven. Dat was al zo rond 1600, de tijd van de Verenigde Oost-Indische Compagnie. En waar scheepvaart is, daar zijn ook scheepswerven. Nou, en de werf, die is er nog. Nou, dat is fantastisch dat het er nog allemaal is. Een echte oude scheepswerf waar typische Arnhem-Uitse visserschepen hoogaarzen werden gebouwd en gerepareerd. En ik hoor iemand aan het werk, dus we gaan eens even kijken. Dag lieven, Goedemiddag. jij bent aan het werk. Zoals je weet, Wat ben je aan het doen? aan het breien En wat is dat? op kalefaten. Op Kalefaten. kalefaten. Kalefateren, Juist. ja, dat ken ik. En dat betekent dat je, wat ben je precies aan het Nou doen? staat touwwerk in de naden. Ja, En dat touwwerk dat zet weer uit. En het hout ook, als het nat wordt. Ja. Dat die terug het water ingaat. ja. En dus je helemaal waterdicht. En dat is om hem waterdicht te maken. Waterdicht te maken. Ja, ja. Het is wel een hele leuke hamer, hè? Dat is mooi hè? Ja, dat is een hele oude zo te zien. Oh, je hebt er nog één. Ja. Wat de kloe van die hamers is, dat is een originele breeuwhamer van vroeger. Ja. Dan maakten ze zelf gleufjes in. Ja. Of boren. Mhm. Dan trekt dat beter. Dan trilt die hamer niet zo in je hand. Oh, dat is... Maar dat één groot nadeel. Elke hamer heeft een andere klank. ja, ja, ja. De baas is precies Wie? wie hard werkt en wie niet. Oh, dat is leuk.
Nou, het ziet er geweldig uit hier. Al die oude spanten, hele complete boomtakken zitten er nog in eigenlijk. Ja. Wel erg leuk. Wat is dit voor ruimte, lieve? Dat is echt een zaagloods. Een zaagloods. Maar voor echt alles wat hier pas gezaagd en gedisseld. En daarnaast heb je de bouwloods, dus wat hier klaar was. Of het werd krom gebrand in het brandkot. En dan werd het op het schip gebouwd. Dus hier waren ze echt aan het zagen. En, Puur een zaagloodje zit hier. ja. En die werden ook kleine scheepjes gebouwd, zoals volgboten. Dan kun je aan die kappen in het balkje zien. Ja? Daar werd die ingeschoord. Oh, zo. Dus zitten ze mee vast? Ja, die had hij mee vast. Ja. Dus hier werden ook kleine roeibootjes gebouwd. Als volgboot. Ook tientallen. Ja? Tientallen. Nou, dat was de zaagloods. En dit Dit is de bouwloods. Dit is de bouwloods. Ja. Ah, en daar wordt ook al gewerkt. Kijk, Hier wordt gewerkt. hier wordt ook al gewerkt. Hallo. Dat zijn de hobbyisten. Bezig met een mast, zo te zien. Heb je enig idee, lieve, hoeveel schepen hier gebouwd zijn in de loop der tijd? Dat zou over de 200 moeten zijn. In die 200 jaar. Dus bijna een schip per jaar. Globaal wel, maar in de papieren staan er meestal 3 per jaar bouwen. Maar je doet jaar dan bijna niks bouwen. Ja, precies. Nou, heel indrukwekkend. Bedankt voor de rondleiding. En succes verder. En bedankt voor de belangstelling. Ga je nog breven? Nee, vandaag niet meer. Het is te warm. Oké, dag. De visserij was dé belangrijkste inkomstenbron van Arnhemuiden. De vis werd aangevoerd vroeger in het haventje hier, maar dat is al lang niet meer zo helaas. En de vissersvrouwen liepen met van die grote manden. En daar zie ik er eentje aankomen. Dag Jannie. Goedemorgen. Je ziet er prachtig uit. Dit is Arnhemuidse dracht. Ja. Liepen de vrouwen vroeger allemaal zo? Zo wel, maar dat is de Dijkse dracht. Met een lichte schortje, en slofjes aan en een dijkstok, een beukje. En een grote kap? Grote kappen daar, die alles op. Nou heb je een juk en 2 manden. Dat betekent dat de vis, de verse vis, daarmee vervoerd werd? Ja, daar gingen ze mee geleuren. Er ging er ook in het Nieuwland gelopen, maar er ging er ook met de trein naar huis. Zelfs naar Breiband. Zo. Dan gingen ze 's morgens om 6 uur met het treintje mee. En tussen de middag waren ze meestal terug. Dus nee, ook overleg of de vis verkocht was. Ja, maar het was verse vis, want de mannen voerden het aan en de vrouwen verkochten. Ja, vroeger kwamen ze iedere dag naar binnen natuurlijk. Ja. Hè. Ja. Ja. En s ochtends erom op spoor bij de visafslag. En dan gingen ze zo met de trein mee. En is dat nou na de Tweede Wereldoorlog of rond de Tweede Wereldoorlog gestopt? Nee, joh, dat is dan niet gestopt. Rond de jaren 60. Rond de jaren 60. Toen is het gestopt. Toen hield het op. Ja, toen kregen de mensen het ietsje beter. Dus we zien helaas niet meer van die vrouwen zoals jij nu rondlopen. Nee, niet meer hoor. En het kon ook op de fiets, want ik zie Hij hier nog kwam ook op de fiets. een vishandel van Belzen met een grote mand, dus ze gingen ook wel op de fiets. Ja, die gingen ook op de fiets. Maar ze leurden in naar de muur ook. Ja. Vrijdagsmiddags. En wat riepen ze dan? Kun je dat eens doen? Verse scharretjes. Nou Jannie, bedankt. En succes met dit visleuren, hè? Ja, ik ga proberen om nog een beetje vis te verkopen. Ja, oké. Hè? Tot Goed. ziens. Dag. Dag. Van Arnhemuiden zijn we naar de Sloedam gegaan. En hier is een heleboel dat herinnert aan het einde van de Tweede Wereldoorlog. Er zijn eigenlijk 2 oorlogen heel belangrijk in de geschiedenis van Zeeland. En ook in de geschiedenis van Arnhemuiden. Dat is de 80-jarige oorlog, 1568, 1648. En de Tweede Wereldoorlog, 1940, 1945. In 1940 hebben de Duitsers Nederland aangevallen. Die werden hier de baas. En in 1944 werden ze al uit Zeeland verdreven. En in 1945
uit de rest van Nederland, uit Noord-Nederland. Frans de Nooijer staat hier inmiddels. Dag Frans, hallo. Dag Peter. Wat is hier gebeurd? Nou, ik ga het even vertellen. Toch even kort. Ja? Zuid-Beveland, Walcheren, Canadezen en de Schotten van de 52e Lowland Divisie moesten de Sloedam nemen. Dus we moesten de Duitsers aan deze kant verdrijven. En er was een groep die kwam over de Sloedam en de groep die kwam via Nieuwdorp over dit water. Maar dit water, zeg je, het ziet er nu heel anders uit, hè? Ja, dat is het probleem, maar ik kan het een klein beetje laten zien, maar dan moeten we even naar dat heuveltje laten. Is goed. Ja. Nou, waar is Zuid-Beveland? Je ziet er in de verte, zie je die dijk. Ja. En die loopt tot in de hoek bij de bomen. Ja. Dus dat is de zeedijk van Zuid-Beveland. De zeedijk van Walcheren is deze dijk die hier nog steeds ligt. De Sloedam ligt tussen deze twee dijken in. En die is daar te zien. Ja. Dat was de spoorlijn en een klein wegje ernaast. Verder is natuurlijk erg veel veranderd, behalve de spoorlijn die hier ligt. Had ik hier recht voor, had ik water. Dus dit was gewoon slikken, schorren water. En niet alleen aan deze kant van de dam, maar ook aan de andere kant van de dam. En hier zaten dus de Duitsers Hier zaten de Duitsers en de geallieerden wilden hier naartoe komen. hier naartoe komen. Zeg Frans, we zijn nou even gaan zitten hier bij deze monumenten aan de Sloedam, bij de Sloedam. Het zijn 3 herinneringsmonumenten. Ja. Wat stelt het voor? Nou, om bij het middelste te beginnen, dat is 1940, mei 1940. Begin van de oorlog? Begin van de oorlog. Toen zaten de Fransen in de verdediging hier in deze dijk. En toen kwamen de Duitse soldaten vanaf de kant van Zuid-Beveland. Dus dit herinnert eigenlijk aan de strijd van de Franse soldaten in 1940, mei Een 1940. monument voor de gesneuvelde en gewonde Fransen. Ja, dat klopt. En die andere 2? Nou, die andere 2 zitten we natuurlijk in oktober, november 1944. Ja. Wanneer ik het linkse monument pak, het Canadese monument. De Canadezen zijn de Sloedam opgetrokken 31 oktober 1944. Ja. En die hebben gedurende 2 dagen geprobeerd de Sloedam over te komen. Dat is hen maar gedeeltelijk gelukt. Na 2 dagen eigenlijk van hevige strijd is het overgenomen door de Schotse troepen. En daar herinnert het rechtse monumentje aan. Ja. Je ziet daar ook het St. Andrews Cross op, wat herinnert aan Schotland. Dus op 2 november zijn de Glasgow Highlanders in de strijd gekomen. En die zijn eigenlijk op de 3e november pas eigenlijk goed over de Sloedam gekomen. Toen had men hier een bruggenhoofd gevormd. Een redelijk groot bruggenhoofd. En de 5e november is Arnhem bevrijd. Ja, toen zijn de Duitsers verslagen. Toen waren de Duitsers in deze regio compleet verslagen. Ja. Nou, dan zou ik zeggen, Frans, wel bedankt Ja, oké. voor de uitleg hier ter plekke. En we zien elkaar. Ja, oké. Beter weet ik. We zijn aan het einde gekomen van onze speurtocht naar de geschiedenis van Arnhem-Muiden. En dat eindigen we hier in het oude gemeentehuis van het stadje Arnhem-Muiden. Stad Arnhem-Muiden, want in 1574 kreeg de stad stadsrechten. En van wie? Van de vader des vaderlands, de meest bekende Nederlander, denk ik, uit de geschiedenisboeken, Willem van Oranje. En hier hangt hij, een groot schilderij van Willem van Oranje. Dit schilderij hangt hier al honderden jaren. Willem van Oranje en daarnaast hangt zijn zoon, Prins Maurits. Nou, en wil je meer weten over de geschiedenis van Arnhem-Muiden, dan is dit museum natuurlijk een prima plek.